Ik groeide op als de jongen met de foute ouders. Ik maakte carrière en stichtte een gezin. Een leven zoals iedereen, behalve dat ik nooit over vroeger praatte. Over mijn familie met hun nazi-sympathieën zweeg ik. Alsof ik een vlekje had wat ik altijd moest verbergen. Ja, kijk, jij bent het kind van zo'n vuile NSB'er. Ik denk dat het een unicum in Nederland is. Drie broers en een vader naar het Oostfront. Ik wil die geschiedenis echt een plek geven. En dat is symbolisch dus de herbegrafenis van mijn broer. Vader, kan ik u ooit vergeven? Hoe uw zonen naar het Oostfront joeg. Hoe u naar de oorlog zweeg. Uw fouten niet durfde te erkennen. En mij zo tot uw medeplichtige maakte.